Selamat pagi, saudara-saudara sekalian. Goedemorgen, broeders en zusters. Saya senang ada di tempat ini lagi Ik ben zeer verblijd om weer hier in deze plaats te zijn. dan saya sangat appreciate untuk tim Praise and Worship En ik voel me echt vereerd door de worship team di tempat ini in deze plaats. dan ini merupakan satu usaha dan perjuangan yang luar biasa. En dit is eigenlijk een blijk van een offer en van strijd. Dan kita semua tentu berterima kasih kepada Tuhan En natuurlijk danken wij God, karena Tuhan begitu baik di zaman kita omdat God zo werkelijk goed is in onze tijd, sehingga Tuhan memakai orang-orang muda dat God de jonge mensen gebruikt untuk hal-hal besar di Om- waktu yang akan datang. om grote dingen te doen in de tijden die gaan komen. Saya yakin di gereja ini pun En ik ben ervan overtuigd dat zelfs in deze kerk, Roh Tuhan ada di sini Gods geest is hier. dan Roh Tuhan sedang membawa jemaat di tempat ini untuk melambung lebih tinggi, En Gods geest zal deze gemeente naar een hoger niveau brengen. untuk melihat kemuliaan yang telah Tuhan sediakan yang luar biasa. Om zijn heerlijkheid te ervaren die hij al reeds heeft voorbereid. Bukan hanya untuk orang-orang bahasa Indonesia, Niet alleen voor degenen die Indonesisch spreken, tetapi masih ada banyak orang-orang di negeri Belanda yang perlu diselamatkan. maar er zijn nog heel veel mensen in Nederland die nog gered moeten worden. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. 4 orang anak saya semua selesai dari sekolah Alkitab Dus 4 van mijn kinderen, alle 4 zijn zij afgestudeerd van de Bijbelschool. dan mereka semua dalam pelayanan. En ook zij dienen in de kerk. Oleh sebab itu saya hari ini bisa ada di tempat ini. En dat is ook de reden waarom ik vandaag hier kan zijn. Dan saya berterima kasih kepada Tuhan, Sound of Praise Agustus yang lalu En ik dank God ook voor Sound of Praise. Afgelopen augustus mengadakan konser yang keempat hebben zij de 4e concert kunnen organiseren. dan dihadiri hampir 8.000 orang. En er waren ongeveer 8000 mensen aanwezig. Padahal 2 bulan di depan kita Terwijl er eigenlijk 2 maanden voor het concert itu sudah ada banyak sekali konser-konser di Surabaya termasuk Planet Shakers. dus 2 maanden voor het concert waren eigenlijk al veel concerten zoals Planet Shakers. Die kennen jullie vast wel. Tetapi Tuhan begitu baik, Maar God is zo goed. justru menutup bulan Agustus Tuhan memberkati konser Sound of Praise secara luar biasa. Dat hij aan het eind van de maand augustus de band The Sound of Praise zo heeft kunnen zegenen dat dit echt een geslaagd concert was. Doa kita bukan hanya orang gereja yang datang, Ons gebed was niet alleen dat de gelovigen zouden komen, tapi bagaimana orang-orang yang tidak pernah bergereja mereka datang untuk diselamatkan. maar het uitgangspunt was juist voor de ongelovigen, zodat zij ook de kans kregen om gered te worden. Sebab gereja kita melayani orang-orang yang tidak sempurna Want onze kerk dient juist de mensen die niet volmaakt zijn, supaya mereka semua bisa ketemu dengan anugerah Tuhan. zodat zij alle de genade van de Heer zullen kunnen ervaren. Saya berterima kasih buat kesempatan hari ini bisa melayani di tempat ini. Ook dank ik voor de gelegenheid dat ik hier kan dienen in deze plaats. Dan saya senang dengan semua keluarga Pak Dios yang bisa melayani bersama-sama. Ik ben ook dankbaar voor Pastor Dios en het gezin dat wij samen kunnen dienen. Dan saya yakin ini adalah anugerah Tuhan yang luar biasa. En ook ik ben ervan overtuigd dat dit slechts door de genade van de Heer is. Salam dari jemaat yang saya layani di Surabaya juga. En hierbij ook de groeten vanuit de kerk waar ik dien. Saya tidak bawa banyak CD, Ik heb niet veel cd's meegenomen. ada 5 CD yang saya bawa. Ik heb maar 5 cd's meegenomen. Isinya itu Sound of Praise Worship, lagu-lagu penyembahan. En de inhoud hiervan is dus de praise and worship, dus lofprijs en aanbidding van Sound of Praise. Saudara-saudara bisa memilikinya hanya untuk 10 euro satunya. En 1 cd kost 10 euro. Tuhan memberkati saudara sekalian. God zegent u allen. Saya ingin hari ini kita akan berbicara tentang satu hal. Vandaag gaan we het hebben over één ding, over een onderwerp. Sebelumnya ada satu cerita ya lucu saja. En voordat ik daarmee begin, zou ik graag een grappig verhaal willen vertellen. Satu hari ada seorang bernama Seno, dia cari pekerjaan sulit. Er was een man op een dag en hij zocht naar werk en zijn naam was Senno.
Lalu dia pura-pura jadi dokter. En opeens dacht hij van, ik zal maar voordoen alsof ik een dokter ben. Lalu dia pasang promosi di depan En hij rumahnya. heeft reclame gemaakt, dus voor zijn huis hing een grote banier. Dia bilang kalau sembuh bayar 100.000 En hij rupiah. heeft een reclame gemaakt. Als u 10 euro geneest, betaalt u €10. Kalau tidak sembuh akan dibayar 1.000 euro. En als u niet geneest, dan betaalt de dokter u €1000. Lalu ada dokter yang merasa, oh ini apa dokter beneran kok kayak begini gitu. En er was een echte arts, die was een beetje achterdochtig en die vroeg zich af, is dit wel werkelijk een echte dokter? Lalu si dokter Mina ini datang ke tempat itu pura-pura. Dus die dokter Mina, die achterdochtig was, die kwam dus naar deze neppe dokter. Lalu dia bilang, aku ini sakit perasaanku, lidahku tidak bisa merasa. En zij zei, ik heb wat problemen met gevoel in mijn tong. Lalu si Seno, dia bilang, oh oke, aku ambilkan M22. En die dokter, die neppe dokter, die zei, is goed, ik ga M22 voor u halen. Ini diteteskan 3 kali di lidahmu. En drie maal moest zij druppels op haar tong laten vallen. Lalu dokter Mina ini lihat kalengnya, ini minyak rem, oli rem. En deze dokter Mina, die keek naar de blik, maar daar stond dus op remolie. Lalu ketika dia lihat begitu, mau diteteskan, dia kaget. Dus dokter Mina was zo geschrokken toen zij dat zag. Oh ini minyak rem, dia En bilang. toen zei ze, nee, dit is remolie. Lalu si Seno, dia bilang, kalau gitu kamu sudah sembuh, perasaanmu bisa rasa. En toen zei Senno, oh, dat betekent dat jouw gevoel in je tong al terug is. Jadi kamu bayar 10 euro. Dus je betaalt maar €10. Lain kali dokter Mina ini pikir, wah terlalu kamu. En Nanti deze dokter Mina dacht, je bent echt werkelijk te erg. aku akan datang lagi. Ik zal nogmaals naar je toe komen. Kali ini dia berkata, ingatanku sering lupa, tidak bisa baik. En deze keer zei die dokter Mina, ik kan me niets meer herinneren. Vaak gaat dat dan weg. Lalu Ontgaat mij. Seno dia bilang, oke, ambilkan M22 lagi. En Senno zei, oké, ik haal weer M22 voor je. Lalu ketika dia lihat M22, lalu dia bilang, loh ini yang lalu ini, minyak rem lagi. En weer zei dokter Mina, die M22 die ken ik, die heb ik al gezien de vorige keer. Lalu Seno bilang, kalau gitu kamu sudah sembuh lagi hari ini. En toen zei Senno, oh je herinnert je nog, dus je bent genezen, betaal maar weer €10. 10 euro lagi. Weer €10. Nah, kemudian dia penasaran, dia mau datang lagi 1 kali. Maar dokter Mina gaf niet op, ze wilde nog een keer komen. Dia bilang, mataku kabur. Dus zei ze, ik zie wazig, ik kan niet helder zien. Oh, dia bilang, waduh, kalau untuk mata aku tidak bisa. Kalau gitu aku kasih kamu 1.000 euro. Toen zei Senno, nou ik heb niets voor de ogen, ik betaal jou €1000. Tapi justru dia kasih 1 euro 2 lembar. 5 euro 2 lembar. Maar in plaats daarvan gaf dokter Senno dus 2 briefjes van €5. Lalu si Mina, dokter Mina bilang, oh ini kan cuma 5 euro 2 lembar. En dokter Mina zei, dit is geen €1000, dit zijn maar 2 biljetten van 5. Lalu Seno bilang, kalau gitu kamu sembuh lagi hari En ini. Senno zo, jij kan goed zien, dus geef me dat geld maar terug. Jadi kamu bayar lagi 10 euro Dus jij sama moet mij aku. weer €10 betalen. Nah, jadi saya suka cerita lucu supaya kita semua bangun. Dus ik hou van grappige verhalen, zodat ik weet dat jullie echt wakker zijn. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van God. Ke gereja kita mesti tersenyum. Als we naar de kerk gaan, dan moeten we gaan met een glimlach. Haleluya. Halleluja. Semua sukacita? Is iedereen verblijd hier? Amin. Ya. Saya ingin kita mau bicara tentang I am blessed. Ik zou graag over het onderwerp willen spreken. I am blessed. Ik ben gezegend. Kita mengerti Wij begrijpen, repetition dus bekeren tentang menyelamatkan jiwa gaat over redding van zielen. itu mesti terus berulang-ulang kali disampaikan. En dat is iets waar we vaker over moeten spreken.
Sebab manusia itu suka lupa. Mensen vergeten vaak. Jadi kita mesti tahu bahwa Tuhan memberitahu kepada kita untuk memenangkan jiwa. Dus God herinnert ons vaak dat wij de zielen moeten redden. Dan jangan sampai kita lupa. En dat mogen wij dus niet vergeten. Kalau kita lupa untuk menyelamatkan jiwa, Als wij vergeten dat wij gemaakt zijn om zielen te redden, nanti kita ngurusin hal-hal yang tidak perlu. dan zijn wij vaak druk bezig met de dingen die onnodig zijn. Yang bukan urusan kita, kita urusin. Dus iets wat niet onze zaak is, daar houden wij ons juist mee bezig. Satu hari Op een dag ada seorang yang bernama Malcolm. was er een man, zijn naam is Malcolm. Dia memberitahu tentang peraturan 10.000 jam. En hij heeft eigenlijk een regel uitgevonden van 10.000 uur. Semua hal kita perlu waktu panjang supaya kita menjadi terbiasa. En wij hebben zoveel tijd nodig om iets een gewoonte te maken. Anak kecil mau sikat gigi, Als een klein kind tanden gaat poetsen, harus diajarin terus sampai paling sedikit 3 minggu. dan moeten wij op zijn minst ongeveer 3 weken steeds laten zien hoe het werkt. Kalau tidak, nanti dia akan bilang sama orang tuanya, oh sudah. Want als wij het kind niet herinneren van tanden poetsen, dan kan een kind zeggen, ja, heb ik al gedaan, bijvoorbeeld. Tapi dia tidak sikat gigi. Terwijl hij het niet heeft gedaan. Kita mau ngajarin anak-anak kita untuk ngatur tempat tidurnya, Ook leren wij vaak de kinderen om hun eigen bedden op te maken. harus diajarin sampai 21 kali. 21 keer ongeveer moeten wij voordoen hoe het moet. Baru nanti dia ngerti ngatur tempat tidur. En pas na die 21ste keer kan een kind ongeveer begrijpen Secara hoe het otomatis, ya. moet. Dus automatisch, dat je geen instructies meer hoeft te Pilot geven. untuk nerbangkan pesawat Ook een piloot om een vliegtuig in de lucht te krijgen, juga perlu berapa ribu jam. heeft ook een paar duizend uur nodig. Ini Malcolm dia memberitahu tentang 10.000 jam. Dus Malcolm heeft hier een regel van 10.000 uur. Kita juga begitu. En zo zijn wij ook. Kita perlu diberitahu tentang visi dan misi gereja Wij moeten vaak herinnerd worden aan de visie en de missie van de kerk, sampai bosan. totdat we het eigenlijk niet meer aan kunnen horen. Itu artinya kita nangkep sesuatu. En als wij het niet meer aan kunnen horen, dan betekent dat dat wij het al begrijpen. Saya sendiri menyampaikan visi misi gereja En ik deel de visie en de missie van onze kerk. sampai rasanya malu untuk ngomong lagi. Ik heb er zelfs een gevoel van schaamte bij als ik het nog een keer moet vertellen. Tapi kalau sampai kita sudah merasa bosan dan malu mengucapkan itu, Maar als wij al dat gevoel hebben dat we ons schamen om het nogmaals te zeggen, itu artinya sudah betul. dan betekent dat dat het juist goed is. Dalam keluarga juga begitu. In het gezin werkt het precies hetzelfde. Kita ingin menyampaikan apa saja, We willen vaak dingen vertellen, pasti perlu diulangi. maar dat betekent ook dat we dat vaak moeten herhalen. Dan saudara-saudara mesti mengerti, En u moet begrijpen ini latihan itu sangat dibutuhkan. dat het beoefenen daarvan belangrijk is. Kalau kita bisa mendengar berkali-kali, Als we het vaak kunnen horen latihan berulang-ulang, en het vaak oefenen, itu yang membuat kita menjadi mahir. en dat betekent dus dat wij dan dat kunnen uitvoeren. Dan ingat, repetition bring revelation. En onthoud dat het herhalen een openbaring geeft. Orang kalau masak, Als mensen aan het koken zijn, kalau cuma taunya masak nasi goreng, als ze bijvoorbeeld alleen maar weten hoe zij nasi klaar kunnen maken, hanya sesekali, maar 1 keer bijvoorbeeld, tidak bisa bagus. dan kan het nooit op zijn topst zijn. Tapi kalau dia sudah masak nasi goreng sampai 1000 kali, Maar als die persoon al 1000 keer nasi heeft voorbereid, oh dia pasti luar biasa. dan zal het werkelijk buitengewone nasi zijn. Dia kasih telur, En dan een ei erbij, dia kasih ikan asin, en een gezouten vis erbij, dia kasih udang, of garnalen erbij, dia tambahin ayam, of kip erbij. dia tambahin macam-macam. Verschillende dingen worden aan toegevoegd. Revelation. Het is een openbaring. Betul bukan? Is dat niet zo?
Dalam hidup kita juga begitu. En zo werkt het ook bij ons in ons leven. Kalau kita diingatkan tentang memenangkan jiwa hanya satu kali, Als wij maar 1 keer eraan worden herinnerd dat wij zielen moeten redden, itu seperti satu kali musim rontok lewat. dan is het net alsof de herfst komt. Kita pikir dingin. Dan hebben we het koud. Lalu sebentar lagi summer datang. En dadelijk komt de zomer. Ya sudah. Dan is het klaar. Tapi kalau ini diulangi terus, Maar als dit steeds wordt herhaald, lalu itu menjadi budaya dalam hidup kita. dan is het eigenlijk iets vast in ons. Nah, ini yang dibutuhkan dalam hidup ini. En dit is wat wij nodig hebben in dit leven. Saudara-saudara Broeders en zusters, yang saya kasih dalam Tuhan, saudara-saudara kenal orang ini, namanya Conor McGregor. wellicht kent u deze persoon, Conor McGregor. Dia adalah pemain dari UFC. Hij is een speler van de UFC. UFC itu orang yang suka berantem pertandingan. UFC heeft met de vechtsport te maken, Sampai mukanya hancur-hancur. totdat het gezicht helemaal verminkt kan worden. Saya lebih suka lihat ini daripada lihat telenovela. Ik hou meer om dit te zien dan telenovela. Dan saudara tahu orang-orang ini adalah orang-orang yang pendidikan tinggi. En deze mensen zijn eigenlijk goed opgevoede mensen. Mereka latihannya luar biasa, puluhan tahun. En zij kunnen wel tientallen jaren kunnen zij oefenen of trainen. Karena dia latihan terus, En omdat zij dit steeds beoefenen, latihan itu mendatangkan ini, powerful. en dan krijgen zij een buitengewone kracht daaruit. Dalam hidup kita juga begitu. En ook in ons leven werkt het precies hetzelfde. Apakah kita mendengar tentang menyelamatkan jiwa itu membuat kita tertarik? Is het zo dat als wij spreken over zielen redden, dat wij ons aangetrokken voelen? Berapa orang tertarik tentang menyelamatkan jiwa? Hoeveel mensen voelen zich hier aangetrokken tot het redden van zielen? Hampir sedikit sekali. Is maar heel weinig. Betul bukan? Is het niet zo? Ya. Tetapi ini perlu diulangi lagi Maar dit moeten we dus steeds weer herhalen, seperti promosi. zoals een promotie, als een reclame. Sampai orang bosan mendengar. Zodat mensen er genoeg van hebben en niet meer kunnen aanhoren. Tapi karena diulangi terus, Maar omdat het steeds herhaald wordt, lalu ada pewahyuan, revelation. komt er een bepaalde openbaring vrij. Dan ini yang membuat orang lalu tertarik. En dit maakt dat mensen aangetrokken worden tot het redden van zielen. Ada seorang ibu pendeta, Er is een vrouw, een pastor, dia itu orangnya malu. en zij is erg verlegen. Lalu dia ikut belajar tentang evangelist explosion. En zij heeft een studie gevolgd of een training gevolgd voor het redden van zielen. Dia dimentor oleh seorang mentor untuk bersaksi. En zij werd gecoacht om te getuigen. Tadinya dia bilang, aku ini malu, tidak bisa bersaksi. En eerst zei ze, nee, ik schaam me, ik ben verlegen, ik durf niet te getuigen. Tapi dia didorong terus, ayo, ayo, ayo. Maar zij werd steeds aangemoedigd, doe het nou maar, doe het nou maar. Lalu dia bilang, lihat ini, aku bersaksi 3 orang semua nolak aku. En toen zei ze op een gegeven moment, kijk maar, de eerste keer waren 3 mensen en ze hebben meteen afgewezen. Mentornya bilang, oh enggak, nanti yang ke-6 terima kamu. En de mentor heeft gezegd, ga gewoon door, want de 6e zal jou zeker ontvangen. Diceritain lagi, ayo bersaksi Dus terus. zij werd steeds weer aangemoedigd om te getuigen. Dan benar, yang ke-7 baru mau terima kesaksiannya. En uiteindelijk heeft de 7e persoon de getuigenis kunnen Dan ontvangen. dia senang. En zij was blij. Ada orang yang mau dengar kesaksianku. Er is iemand die luistert naar mijn getuigenis. Dia terima Tuhan, didoakan. Zij heeft de Heer aangenomen, er werd voor haar gebeden Dia diselamatkan. en ook zij was gered. Saudara tahu, lama-lama dia jadi pandai. Uiteindelijk werd ze, hoe zeg je dat, pandai? Pintar. Werd ze slim. Ya. Lalu sekarang dia catat di catatannya, dia sudah bicara kepada 2000 orang. En zij heeft een aantekening gemaakt van aan hoeveel mensen zij haar getuigenis heeft verteld. Het waren al 2000 mensen. Saudara bayangkan seorang istri pendeta yang malu-malu berdiri di muka 2000 orang.
U moet zich voorstellen, een pastor, dus een vrouw van de pastor, die eigenlijk heel verlegen was, stond in één keer voor een menigte van 2000 mensen. Kalau satu kali gus, tidak bisa bicara. Kijk, en als het 1 keer fout gaat, dan kan ze niet spreken. Tapi kalau 2000, dia jadi pinter. Maar als zij persoonlijk spreekt, dus voor een gemeente kon zij niet spreken, maar als het 1 op 1 was, kon het wel. Kita juga begitu. En ook zo is het met ons. Saya ketemu dengan anak-anak didik. En ik ontmoette met kinderen die ik opvoed. Mereka saya temuin di Manado. In Manado in Indonesië, in een andere plaats. Saya bilang, ayo semangat terus bersaksi. En ik heb tegen hen gezegd, jullie moeten die enthousiasme hebben om te getuigen. Lalu dia bilang, Pak, di sini semua orang sudah Kristen. En toen zei 1 persoon dus tegen mij, maar alle mensen zijn al gelovig hier. Saya bilang, siapa bilang anak-anak di Manado hanya 2% yang pergi ke sekolah minggu. En ik zei, dat kan niet, want maar 2% van alle kinderen gaan naar een zondagschool. Hanya mereka berpikir semua sudah Kristen. Terwijl zij denken, oh, alle mensen zijn al christenen. Saya ketemu dengan yang di Makassar. En ook in een andere plaats, Makassar. Dia bilang, wah di sini semua fanatik muslim. Toen zeiden ze, nee, want dat zijn allemaal fanatieke moslims. Jadi bahaya buat kita cerita tentang Tuhan Yesus. Dus het wordt voor ons gevaarlijk om over Jezus te vertellen. Saya bilang, kalau gitu kita mesti menginjil di mana? En toen heb ik hen de vraag gesteld, waar moeten we nu gaan evangeliseren? Kalau sudah tidak ada tempat buat kita bersaksi, Als er al een plaats voor ons is om te getuigen, bilang sama Tuhan Yesus, jemput aku cepat-cepat pulang sorga. als er geen plaats is, dan kun je beter gaan bidden, Heer, neem mij op. Sebab hidupku sudah tidak ada gunanya lagi di Want dunia mijn ini. leven heeft eigenlijk geen doel meer hier op aarde. Betul bukan? Is het niet zo? Sebab Rasul Paul bilang, kalau aku hidup di dunia ini harus memberi buah. Want Paulus zei, als ik hier mijn leven geef op aarde, dan moet ik vrucht dragen. Tidak boleh tidak bersaksi. En het kan niet zijn dat wij niet getuigen. Dan kita mau terus bersaksi. En we moeten steeds willen getuigen. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van God. Matius 27 ayat 1 sampai yang kelima. Mattheüs 27 vanaf vers 1 tot en met 5. Di sini ada suatu kisah. Hier is een verhaal. Satu hari ceritanya tentang Tuhan Yesus dijual oleh Yudas. En er is een verhaal dat Jezus werd verkocht door Judas. Yudas ini cuma main-main saja tadinya. En Judas was eigenlijk alleen maar aan het spelen. Karena dia itu orang suka uang. Waarom? Hij is iemand die van geld houdt. Ya, saudara-saudara mungkin berpikir, ya itu orang suka uang bahaya. En misschien denkt u wel, oh, de mensen die van geld houden, die zijn gevaarlijk. Nah, tapi ternyata kita semua juga suka uang, betul bukan? Maar de waarheid is eigenlijk dat iedereen hier wel een beetje van geld houdt. Is Jadi het niet? kita ini juga mirip seperti Yudas sebetulnya. Eigenlijk lijken we een beetje op Judas. Ada lagi yang bilang, ya Yudas itu orang yang dibisiki iblis. En weer andere mensen zeggen, oh, Judas had de stem van de vijand gehoord. Saya pikir kita juga sering dibisikin oleh iblis ya. Nou, ik denk ook vaak dat veel van ons ook naar de stem van de Nah, vijand jadi luisteren. saudara-saudara lihat, semua kita ini tidak beda dengan yang lain. Dus als we het goed bekijken, dan verschillen we eigenlijk niet zoveel van elkaar. Dan di Alkitab tidak ada cerita orang yang sempurna. En in de Bijbel wordt nooit verteld over een mens die volmaakt is. Tetapi ada satu hal yang perlu kita perhatikan di sini. Maar er is één ding waar we goed moeten opletten in dit verhaal. Waktu Yudas menyesal menjual Tuhan Yesus, Toen Judas spijt had dat hij Jezus had verkocht, dia ketemu siapa? wie had hij toen ontmoet? Dia ketemu tua-tua imam-imam. Hij had de schriftgeleerden ontmoet. Sehingga tua-tua dan imam-imam dia berkata, itu urusan kamu. En die schriftgeleerden zeiden tot hem, dit is jouw zaak. Perek dengan kamu. Daar moet jij mee leven. Dat is Boek. jouw ding. Bukan urusan aku. Dit is niet meer mijn probleem. Nah, ini yang membuat Yudas kebingungan. En dit heeft ervoor gezorgd dat Judas in verwarring was. Saya ingin mengingatkan kita semua, kita ini orang yang beruntung. En ik wil u eraan herinneren dat wij gelukkige mensen zijn. Karena apa? Waarom? Waktu kita menyesal, Als wij spijt hebben van wat wij gedaan hebben,
ada orang-orang di sekeliling kita yang mengingatkan kita jalan yang baik. Dan zijn er mensen om ons heen die ons de goede adviezen kunnen geven of de goede wegen kunnen wijzen. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van God. Tuhan Yesus mati dijual 30 keping perak, ada nubuatannya. Jezus is aan het kruis gestorven en verkocht voor maar 30 zilverstukken. Daar zit een openbaring achter. Tetapi Yudas mati gantung diri, nggak ada nubuatannya. Judas heeft zichzelf opgehangen en daar zit geen openbaring achter. Yang disayangkan waktu dia menyesal tidak ada siapa-siapa di sekelilingnya. En het jammere hiervan is dat toen Judas spijt had van wat hij had gedaan, had hij geen omstanders die hem steunden. Saya pernah menyesal. Ik heb vaak spijt. Saudara-saudara pernah menyesal. En ik denk ook dat u dat ooit hebt ervaren. Betul bukan? Is het niet zo? Ada siapa di sekeliling kita? Wie hebben wij om ons heen? Ada orang-orang yang menopang, mendukung Er zijn kita. mensen die u opvangen en die u Tapi steunen. bagi Yudas, Maar voor Judas, dia punya siapa waktu dia menyesal? wie had hij toen hij spijt had? Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, Broers en zusters, geliefd in God, kita semua mesti melihat hal ini, wij moeten dit goed bekijken. lalu kita memikirkan mereka di luar sana yang setiap hari ada saja yang menyesal. En u moet kijken naar de mensen buiten deze muren, die dagelijks spijt hebben ervaren. Mereka perlu kita semua. Die mensen hebben ons nodig. Hanya berapa banyak dari kita yang mau keliling di sana untuk cari orang yang menyesal itu. En er zijn maar enkele onder ons die bereid zijn om naar buiten te gaan en om die mensen die spijt hebben te zoeken. Dan kalau kita sadar En als wij hiervan bewust zijn, akan panggilan Tuhan, bewust zijn van de roeping van God, hidup kita akan dipakai oleh Tuhan secara luar dan biasa. zal ons leven wonderbaarlijk gebruikt worden door onze God. Ya, saudara-saudara, perhatikan ayat ini. U moet goed naar deze versen kijken. Aku telah berdosa, ayat yang keempat, menyerahkan darah orang yang tak bersalah, tetapi jawab mereka, apa urusannya kami dengan itu? Itu urusanmu sendiri. In Matthäus 27 vers 4. Het is misdadig wat ik heb gedaan, schreeuwde Judas. Ik heb onschuldig bloed verraden. Tadinya Dat gaat ons niet aan, antwoordden zij. Dat is uw zaak. Tadinya dia pikir dia cuma mau dapat uang 30 keping perak. Eerst dacht hij, oh, ik krijg 30 zilverstukken. Tapi tahu-tahu sekarang Yesus dihukum hukuman mati. Maar opeens kreeg Jezus de straf en de straf was de dood. Dia menyesal untuk itu. En hij had spijt hiervan. Tapi sepertinya sudah tidak ada jalan. Maar het lijkt alsof er geen weg meer is. Karena dia ketemu orang-orang yang salah. Waarom? Hij ontmoette verkeerde mensen. Bahaya kalau orang menyesal dia pergi ke Amsterdam. Het is gevaarlijk als iemand spijt heeft en hij gaat naar Amsterdam. Lalu di sana ada yang disebut King Seed Shop. En daar staat bijvoorbeeld een winkel King Seed Shop. Mereka bisa beli marijuana, Ze kunnen marihuana kopen mereka beli ganja, ya, of andere drugs. dan lain-lain. Allerlei dingen. Dan hidup mereka makin hancur. En hun leven gaat alleen maar nog slechter worden. Oleh sebab itu, marilah kita semua mau menjadi tangan-tangan Tuhan. Dus laten wij bereid zijn om Gods handen te zijn hierin. Karena tiap hari ada orang menyesal. Waarom? Omdat er iedere dag wel iemand is die spijt heeft. Dan kita bersyukur Tuhan itu Tuhan yang selalu memberi harapan kepada semua orang. En wij danken dat God bestaat die hoop geeft aan een ieder. Dia memberi kesempatan kedua, ketiga, keempat, kelima buat kita semua. God is degene die ons nog een kans geeft en dan nog een kans en nog een kans. Supaya kita semua bisa diselamatkan. Zodat wij alle de redding zullen ontvangen. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van God. Nah, ini sekali lagi pertanyaannya, waktu Yudas menyesal, dia punya siapa? Dus nogmaals de vraag, wie had Judas toen hij spijt had? Ini yang perlu kita renungkan. En dit is iets waar wij over moeten overpeinzen. Jangan dibiarkan anak kita, Dus laat het niet zo zijn dat onze kinderen jangan dibiarkan saudara kita, of onze broeders of onze zusters oh anaknya nakal, iets zeggen zoals van, oh, jouw kind is stout hidupnya tidak karuan. en zijn leven is niets waard of zal niets worden.
mereka pasti datang pada satu masa menyesal. Zij komen zeker tot op een punt dat zij spijt zullen hebben. Punya siapa mereka? Wie hebben zij dan op dat moment? Ini yang mesti kita jawab. En deze vraag, daar moeten wij het antwoord op geven. Tuhan panggil kita untuk menolong orang yang menyesal. God heeft ons geroepen om die mensen op te vangen die spijt hebben. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van God. Ini yang Tuhan inginkan. Dit is wat God verlangt. Kemudian kita melihat ya. Kita harus menjadi gereja yang menyampaikan kabar pengharapan. Dus wij moeten eigenlijk een kerk zijn die de boodschap van hoop overbrengt. Tuhan memanggil kita bukan untuk menghakimi. En God heeft ons niet geroepen om te oordelen. Tuhan Yesus datang, dia berkata, aku datang bukan untuk menghakimi, tapi untuk menyelamatkan orang berdosa. Ook Jezus zei toen hij hier op aarde was, ik ben niet gekomen om te oordelen, maar om redding te bieden aan alle mensen die verloren gaan. Kalau kita lihat ada orang salah atau berdosa, Dus als wij iemand iets fout zien doen of een zonde begaat, kita mesti bangkitkan rasa sayang kita kepada mereka. dan moeten wij een onbegrijpelijke liefde in ons op laten wekken. Baru kita bisa melakukan sesuatu yang baik untuk mereka. En daarna kunnen wij pas iets goeds voor hen doen. Lebihnya urusan Tuhan. En wat daarna gebeurt, dat is Gods zaak. Jadi saudara-saudara sekalian, kita mesti tahu begitu banyak orang yang perlu Tuhan. Broeders en zusters, wij moeten goed onthouden dat er heel veel mensen zijn die God nodig hebben. Ketika mereka menyesal, tidak ada siapa-siapa. Als hun spijt hebben, dan hebben zij niemand. Tuhan perlu kita semua. En God heeft ons nodig, iedereen. Lukas 14 ayat 21 mengatakan, In Lucas 14 vers 21. pergilah dengan segera ke segala jalan dan lorong kota dan bawalah kemari, perhatikan ini, orang miskin, orang cacat, orang buta, orang lumpuh. Lucas 14 vers 21. De knecht ging terug en vertelde het allemaal aan zijn heer. Die was hevig verontwaardigd. Hij gaf de knecht opdracht vlug naar de achterbuurten van de stad te gaan, om de armen, de kreupelen, lammen en blinden uit te nodigen. Gereja bukan tempatnya orang sempurna. De kerk is niet de plaats voor volmaakte mensen. Tapi gereja mesti jadi rumah sakit buat orang-orang ini. Maar de kerk moet als ziekenhuis dienen voor deze mensen. Buat orang miskin, orang cacat, orang buta, orang lumpuh. Voor de armen, de kreupelen, de lammen en de blinden. Kalau sampai di gereja ada banyak orang ini, Als er in de kerk veel van deze mensen zijn, wah kita semua sibuk dengan mereka. dan zijn wij druk bezig met deze mensen. Tapi kalau gereja sudah tempatnya orang-orang sehat semua, Maar als de kerk juist een plaats is waar gezonde mensen zijn, kita mulai berkelahi satu sama lain. dan gaan we met elkaar vechten. Tapi kita perlu orang-orang ini datang. Wij hebben deze mensen juist nodig in deze plaats. Sebab ini Tuhan yang suruh. En dit is een opdracht van God. Pergilah dengan segera ke jalan-jalan, bawalah kemari. Pergi segera. Hij gaf de knecht de opdracht vlug naar de achterbuurten van de stad te gaan. Dan bawalah kemari. En deze mensen, de armen, de kreupelen, de lammen en de blinden, moest de knecht naar de Heer brengen. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van God. Ini yang mesti ada pada diri kita. En dit is het gevoel dat wij moeten hebben in ons leven. Bagaimana dengan keluarga kita? Hoe zit het met ons gezin? Oh, mungkin kita bilang, aduh aku sudah doa sekian lama. En misschien zegt u wel, ik heb al een hele lange tijd voor hen gebeden. Jangan berhenti berdoa buat Dan zeg ik mereka. u vandaag, u moet niet stoppen met bidden. Ada waktunya mereka menyesal. Er is een tijd dat zal gaan komen dat hun spijt zullen krijgen. Harus ada kita di sana. En wij moeten op dat moment klaarstaan voor al die mensen. Karena Tuhan ingin jadikan kita menjadi berkat buat mereka. Omdat God wil dat wij een zegen zijn voor deze mensen. Haleluya. Halleluja. Ik weet niet hoe dit werkt.
Ik zal maar eerlijk zijn, hè? Ik ben jong, maar ik heb ook geen verstand van al die dingen. Media, please, help. Ik heb een probleempje op de iPad. Ya, oleh sebab itu saudara-saudara, marilah kita menjadi gereja yang terus memberitakan kabar baik. Dus wij moeten een kerk zijn die de boodschap van vreugde en hoop doorgeeft aan anderen. Tidak peduli kapanpun masanya. En het maakt niet uit wanneer. Dan kita yakin Tuhan melihat hati kita En God ziet onze harten dan Dia akan memberkati kita semua. en Hij zal ons allemaal zegenen. Apa yang bisa kita lakukan? Wat kunnen wij doen? Yang pertama, Het eerste, sengajalah terus cerita tentang pengharapan. dus wij moeten nooit stoppen om de boodschap van hoop verder te vertellen. Beritahu kepada semua orang ada pengharapan di dalam Tuhan Yesus. Laat een ieder weten dat er hoop is en hoop bestaat in de naam van Jezus Christus. Hidupmu bisa mengalami perubahan. En uw leven kan verandering doormaken. Dan yang kedua, Tweede, jangan pernah menghakimi orang lain. oordeel nooit over een ander. Karena ketika kita menghakimi orang lain, Op het moment dat wij anderen veroordelen, orang itu sudah patah semangat. dan breken wij eigenlijk hun enthousiasme. Dan dia sudah tidak bisa menerima kita lagi. En op dat moment kunnen zij ons niet meer ontvangen. Padahal Tuhan masih memberi harapan buat mereka. Terwijl God eigenlijk altijd hoop heeft voor deze mensen. Jadi terus cerita tentang Dus pengharapan. we moeten blijven spreken over hoop. Dan jangan menghakimi orang En we lain. moeten geen andere persoon oordelen. Sebab kita tidak tahu. Want wij weten niet. Hari ini kita melihat dia seperti itu. Misschien zien wij deze dag die persoon in een bepaalde situatie. Oh, kita bilang anak terhilang itu kurang ajar. Bijvoorbeeld wij kunnen bijvoorbeeld stellen, oh, de verloren zoon, die heeft geen respect. Tapi pada waktu dia kembali kepada bapaknya, Maar toen die jongen terugkeerde naar de vader, bapaknya peluk dia begitu kuat, heeft de vader hem zo hard omhelst. kasih baju baru, Nieuwe kleding had hij ontvangen. cincin baru, Er werd een ring geschoven om de sepatu vinger. baru, Nieuwe schoenen. bikin pesta. Groot feest werd gehouden. Saudaranya sendiri tidak bisa terima. En zijn eigen broers konden dat niet accepteren. Tetapi ini hati bapak itu, Maar dit is het hart van de vader. cinta anaknya. De liefde voor een kind. Bapak di sorga juga cinta semua orang. En ook de vader in de hemel heeft zo'n diepe liefde voor iedereen. Dia sangat senang kalau ada orang kembali kepada En Tuhan. hij is zo verblijd als er iemand terugkeert naar de vader. Dan ini juga harus menjadi kesukaan kita. En dit zou ook onze blijdschap moeten zijn. Dan yang ketiga adalah Derde, sengaja undang orang untuk ketemu anugerah Tuhan. we moeten mensen uitnodigen om de genade van God te kunnen ervaren. Semua orang perlu ketemu anugerah Tuhan. Iedereen moet die genade van God ontmoeten. Untuk itulah kita ada di dunia ini. En daarvoor zijn wij hier op aarde. Untuk itu saudara-saudara ada di Eindhoven. En ook daarvoor bent u geplaatst in Eindhoven. Untuk undang semua orang. Om iedereen uit te nodigen. Supaya mereka ketemu anugerah Tuhan. Zodat ook zij die genade zullen ontmoeten. Seperti kita dapat anugerah Tuhan. Zoals wij die genade ontvangen. Begitu juga mereka semua yang lain perlu anugerah Zo Tuhan. geldt dat ook voor al die anderen daarbuiten. Haleluya. Halleluja. Kalau bukan karena anugerah Tuhan, Als het niet door Gods genade is, kita bukan siapa-siapa hari ini. dan zijn wij niemand. Satu hari Op een dag di kota Kiriot in een stad, Kiriot, ada seorang bapak was er een man. yang anaknya sudah 3 tahun pergi belajar ikut Yesus. En de zoon of de dochter die was al 3 jaar weg. Kemudian 3 tahun dia mendengar kabar anaknya luar biasa. En 3 jaar later kreeg hij een bericht dat zijn kind werkelijk goed was. Sebab waktu Tuhan kasih kuasa kepada murid-muridnya, Want toen God zijn kracht gaf aan de discipelen, aan zijn leerlingen, anaknya Simon Kiriot ini juga dapat kuasa dari Tuhan. ook deze man Simon Kiriot had kracht van God ontvangen. Sehingga bapaknya terima kabar dari WhatsApp, anakmu luar biasa. En deze man had dus een WhatsApp berichtje gekregen, jouw zoon is wonderbaarlijk.
Dia menyembuhkan orang sakit. Hij heeft zieken genezen. Dia usir setan. En ook heeft hij demonen verdreven. Tapi kemudian ada seorang yang gagah, badannya besar, datang ke Kiriot. Op een gegeven moment was er een grote man, die was echt stevig gebouwd, die ging naar Keriot. Dia tanya, apa ini rumahnya Bapak Simon? En hij stelde de vraag, is dit het huis van meneer Simon? Lalu dia bilang, ini aku bawa anakmu pulang. En deze grote man zei, ik neem jouw zoon mee naar huis. Ternyata anaknya ini dibawa pulang dalam keadaan mati. Maar deze zoon was dus al overleden. Was Lalu dood. dia bilang, apa betul ini anakmu? En deze man zou deze jongen dus naar huis brengen, maar hij stelde de vraag, is het werkelijk uw zoon? Dilihat, oh ini betul anakku. En de vader keek en werkelijk, het was zijn zoon. Lalu dia tanya, kapan dia mati? En toen heeft de vader de vraag gesteld, wanneer is hij heen gegaan? Ini temannya bilang, aku tidak tahu kapan dia mati. En deze grote man zei, ik weet niet wanneer hij is gestorven. Tapi hanya aku tahu dia ini anak dari Kiriot yang bapaknya namanya Simon. Ik weet alleen dat deze jongen uit Keriot komt en dat de vader Simon heet. Lalu Bapak Simon Kiriot ini dia bilang, En deze meneer Simon Keriot die zei, kalau ada orang bersama dia waktu dia menyesal, als er iemand met hem zou zijn toen hij spijt had, pasti dia tidak bunuh diri. dan had hij nooit zijn eigen leven geëindigd. Saudara-saudara sekalian, Broeders en zusters, kita semua mesti merenungkan ini. we moeten dit goed overpeinzen. Ini mesti diulangi terus untuk kita semua. Moet herinnerd worden, iedere keer. Banyak jiwa di luar sana menyesal tiap hari. Er zijn heel veel zielen daarbuiten nogmaals die spijt hebben. Jangan dibiarkan. We moeten hen niet voor hun lot laten. Kalau kita ingin Eindhoven menjadi kota yang diberkati oleh Tuhan, Als wij willen dat Eindhoven een gezegende stad van God is, firman Tuhan mengatakan di mana kamu ada, biarlah di situ damai Tuhan memberkati kota itu. dan spreekt het woord van God vandaag. Daar waar wij zijn, daar is vrede en daar is blijdschap. Kita mesti menjadi tangan-tangan Tuhan Wij moeten Gods handen zijn. yang terus mau diulangi terus, diingatkan terus. Gods handen die bereid zijn om iedere keer herinnerd te worden aan die zielen daarbuiten. Supaya kita dapat pewahyuan. Zodat wij openbaring zullen krijgen. Kalau bersaksi cara begini nggak bisa, Als wij zo niet kunnen getuigen, kita mau bersaksi dengan cara yang lain. dan moeten wij een andere manier vinden om te kunnen getuigen. Sampai akhirnya kita menjadi ahli untuk bersaksi. Totdat wij vaardig zijn in het getuigen. Tuhan Yesus memberkati saudara-saudara semua. God zegent u allen. Sekali lagi, repetition bring revelation. Nogmaals, herhaling brengt openbaring. Saya tidak hanya ingin memberitahu kepada saudara-saudara, Ik wil dit niet alleen maar mededelen aan u, tetapi saya ingin bertanya kepada saudara-saudara. maar ik wil u de vraag stellen. Berapa orang yang mau bersaksi buat Tuhan untuk orang-orang yang menyesal di sana? Hoeveel van u zijn bereid om te getuigen tegenover de mensen die spijt hebben daarbuiten? Saudara tidak usah angkat tangan, tapi saudara jawab di dalam hati saudara. U hoeft uw hand niet op te steken. U moet zelf het antwoord geven in uw hart. Dan saya yakin Tuhan melihat hati kita, En ik ben ervan overtuigd dat God degene is die uw hart doorgrondt. Dia akan menambahkan urapannya dari Roh Kudus untuk kita semua. En hij zal zijn salving vermenigvuldigen door zijn Heilige Geest in ons leven. Hidup ini akan berbuah terus En ons leven zal steeds weer vrucht dragen untuk kemuliaan Tuhan. voor zijn heerlijkheid. Tuhan memberkati God zegent u. saudara sekalian.